op stoel of kom ik even naar onder? Ik kom even storen. Ja, niet dat je me dadelijk hier naar onder klettert. Dat trapje heeft ook al wat meegemaakt, hè? Ja, dat is een goeie. Dat is een goeie. Hier is een dag ooier. Fijn. Twan, kom even binnen staan. Want we hadden het er net over die uitzending. Die we toen bij Bertje gedraaid hebben, vlak voor het uitkomen van de prins. Ja. Want zonder dat ik er erg in had, Ja. zei ik tegen de jong van, dit zou je een goede prins weren. En die is toen ook daadwerkelijk prins geworden. Precies, hè? het goed bewaard. Was het ook een goede prins? Ja, een hele goeie. Ja? Een hele goeie. En de muzikale mens ook nog. Ja, ja. En een deel wel van een feestje heel. Ja, ja. Een beetje een entertainer, dat heet er weer. Ja. En is dat nou 2 jaar geleden al? Of 3. Of 3? Ja. Dus het is inmiddels alweer... Oh ja. En ieder jaar Beetje fris, hè? komt weer... Naar de vorige komt weer de beste, hè? Ja, komt weer een betere. Ieder jaar een betere. Dus Maar, toch nog ieder jaar weer een gevonden? Oh jawel. Ja? Nu is er weer de volgende maand weer een aan de beurt. Weer weten we niet. Oké. Hey, Ja. Twan, zitten we nou in laag of in oud laag? Nee, dit is oud laag. Ja, het is laag. No Lord, dat is eigenlijk van Dekentje Randweg. Maar dat willen ze niet weten. Oh, Dat is Molenakker. oh Molenakker. Ja, vroeger was het ook laag. Oké. Met de Randweg heeft gescheiden. Hoe lang woont jij al in laag? Van 71. Op deze plek? Ja, of van 70 eigenlijk. Ja. Toen is het huis gebouwd. Ja. Dus dat heb je allemaal meegemaakt? Ja, Dat dit huis zelf ja, gebouwd? natuurlijk zelf. En Ja. waar kwam je toen vanaf? Heet ze. Heethuizen. Oh. En daarvoor de Bezel. Oh. Ja. Ja. Wie komen een Bezelse dan uiteindelijk in laag terecht? Oh, mijn vader had een vrouw uit Heetse. Oké, Ja. dan snap ik Bezel Heidse. Ja. En Heidse Laar dan? Ik heb een vrouw gevonden op Laag. Ja, zo verroezen we. Hè. Is die toes? Nee, die is even een stad. Oh, dan hebben we de Verwiert, de Ja. stad. Ja, de stad. Ja, dat is voor ons de stad. Ja, nee, Balshoven of zo. Nee, ja, daar komen we ook naartoe. Maar het is niet de stad, dat is Oké. Boshoven. En is die door alleen hier? Ja, Gewoon even lekker winkelen? ja, even met de fietsen weg. Ik zeg voorzichtig. Oh ja, dat gaat wel. Ja, nee, de wegen zien op zich nog goed. Ja. Maar en toen dacht Twan van, dan ga ik de lampjes ophangen. Ja. Ja, ik dacht gewoon zijn boete ophangen. Dit zien nog echt van die lekker Ja, precies. ouderwetse lampjes. Ja. Ja, ik heb die nu hier ook, maar dit hang ik zelf altijd ieder jaar op. Zien dit nog van die lampjes, voor ze er goed in einde kans vervangen? Ja. Dan kan ze nog troe draaien en zo. Ja, dan gaan we even naar de stad en dan halen we een angerlemke. En die zien nog gewoon te krijgen. Ja, ik denk het wel. Jaren terug heb ik er nog bij gehad. Maar toch is dat grappig, hè? Want dat kan je goed zien dat die lampjes die misschien al 30 jaar oud zijn. Ik denk het zeker, ja. En als ze dan kijkt naar de lampjes die hier liggen. Dit is wat ze tegenwoordig overal voor 3 keer niks Ja. kan kopen. Ja, Maar als het kapot is, is het kapot. Dan moeten we het weggooien, hè? Ja, precies. Wat een verschil dan tussen de Van vroeger en nu, ja. Het ding onze zit er nog. consumptiemaatschappij, hè? Ja. Ja, dat doen we toch ongemerkt dan met, hè. Ja. Ja. Is het een leuke tijd? Hier, of nu. Ja. December. Is dat Ja, een leuke tijd? vooral dit nu even niet. En niet wie er weg hoeven, dan is dat hier leuk. Maar als ze weer weg moest, dan is het niet zo leuk. Wat heeft ze altijd gedaan, Twan? Ja, In hun leven. Qua werk bijvoorbeeld. ja, hoesmeester geweest, politiebureau Wiert. Wat uit de hoesmeester bij een politiebureau? Oh, ongehoord, zorgen dat ze alles bij de hand hebben en de auto's perfect en de koffers gevuld en nummer op. De auto's netjes houden, dat was ook een taak van de hoesmeester? Ja, en de koffers die erin zo te aanvullen en wie aanpassen en dat ze weer roeps weer wegkosten. En wat zou er in die koffers staan? Ja, verbandmiddel. Ja, nummer op, enveloppen en tasjes voor veilig te stellen. Was dat leuk werk? Ja, ja. Ik heb nooit geweten dat een politiebureau ook een hoesmeester had. Oh ja. Ja. En hebben ze op die manier ook die pensioen gehaald? Oh ja. Ja? Vlot, ja. Hoe lang hebben ze dat gedaan, dat werk? Op politiebureau 28 jaar, 29. En daarvoor even bij de nutsbedrijven. Kreeg je dan als hoesmeester op een politiebureau, kreeg je dan ook iets mee van het echte politiewerk? Ja, in de kantine.
dan wordt er wel eens anekdotes overgehouden. Maar zo was het horen zien en zwijgen en als ze toen kon wist het niet meer. Ja, ja. Ja? Ja, ik snap wat ze bedoelt. Ja, ik snap wat ze bedoelt. Ik ving veel op, maar ja, als de poort doet, ging ze naar huis, dan moesten ze het maar achter de gelaten. Maar ik kan me ook voorstellen dat, want ik spreek ook wel eens politiemensen of mensen die bij de politie gewerkt hebben. Er komt als politieman natuurlijk ook wel wat op de gaaf, hè? Ja. Want er komt natuurlijk bij heel veel ellende uit. Ja, ja, dat hoor ik dan later nog. Ja, dat moest ze allemaal maar ook een plek kunnen geven. Ja, met hunzelf ook, hè. Ja. Ja. Ze worden er direct mee geconfronteerd, hè. Heeft ze wel eens meegemaakt dat er ook mensen waren in het korps die er moeite mee hadden om dat een plek te geven? Ja, die er later ook wat anders gingen doen. Ook naar de gemeente gingen of wat dan ook, maar echt even stroet stappen. Ja. Ja. Maar dit is 28 jaar dat werk gedaan. gedaan. Ja. Kreeg ze er ook de waardering voor? Ja, heel zeker. Ja? Ja. Op wat voor manier dan? Ik had een bijnaam Twan van de Police. Twan van de Police? Toen. En daar zorgt over, daar moest de Twan van de Police af hebben. Dat was niet bij de gemeente, het vroeger was gemeentepolitie. Hè? Ja. En dat correspondeerde veel over en weer. Maar stond zich heen in de dorp ook bekend als Twan van de Police? Nee. Of was dat vooral... Ja, eigenlijk in de binnenstad, naar de gemeenteheren, naar de afdelingen. Ja. Hey, en Laar, waar rie je hier nou Loor, zeg je, hè? Ja, Loor. Waar rie je hier nou door daar werd hier echt enorm veel gebouwd, hè? Ja, ja. Merk ze dat aan het dorpsleven? Dat Jawel, meer impulsen kreeg? Ja, nieuwe impulsen, jonge mensen. Wat heel goed is, de school is ook weer goed bezat. Ja, super modern ook, hè? Nou, ja. Want de woens hier ruim 40 jaar. Ja. Dan hebben ze denk ik ook de krimp gezien in het dorp. Ook ja. Dat de school onderbezet was. Dat er leraren nou elders moesten gewoon even en dan later weer terug. Maar nu zijn ze goed bezet. Wat is dan wat is de ommekeer geweest dan voor Laar? Uitbreidingen per straat en dan komt er een straat bij. Oh, dan komen nou mensen. Mensen die gewoon naar Laarveld wonen. En de anderen komen weer terug, ook van Boetenaaf weer heen naartoe. Ja. Ja. Dat blijft een beetje verroezen. Dus dat is eigenlijk dat is heel klein begonnen en heel groot geworden eigenlijk. Ja. Zien er ook noordelen? Noordelen. Qua misschien... Nee, verloren niet. We zitten dicht bij de stad. Dat is maar 4 kilometer. Als het nu 5 kilometer dikkant op was, dan was het Noordelen. Ja. En we zitten dicht bij Borshoven. En Nederweert zitten we ook dichtbij. Dus eigenlijk is dit een... Prima dorp. Ja. Voor te wonen. Misschien... Want als je een huis te koop steekt, ja, in de crisistijd was het iets langer. Maar anders is het een week en een maandje en is weg. Nou is de meer op dit moment wel goed, hè? Ja. Dit huis, is dit, zoals ze dat zeggen, hoe zeggen ze dat ook alweer eens? Levenslopen bestendig. Heb je alles onder? Nee, niet alles onder. Nee. Want nou gaat het nog goed, anders... Klom ik niet op een leier. Maar is dit een plek waar ze, wordt gij met z'n tweeën absoluut willen blijven nog hoe lang? Ja, toch nog een heel poos, ja. Hoe lang weten we niet. Zo gauw als de mankementen wat zwaar werden, dan natuurlijk niet. Oh, die zien er wel? Ja, hier en daar kraakt het een beetje, hè. Oh, dat heb ik nou ook al. Oh, nee, toch? Ja. Oh, kijk. Vind ik het niet alleen. Dus dat, nee. Maar zou ze het levensloopbestendig kunnen maken? Mocht een van de twee... We hebben oppervlakte genoeg daar. Dat moeten we wel even verbouwen. Was dat? Ja, vliegtuigen. We zitten hier van Kleine Breugel. Oh ja. Ja, die vliegen, die maken een rondje en dan gaan ze weer terug. Ik dacht, wat gebeurt er? Ja, ik ben het gewend. Maar dit is niet sturend voor mij. Niet? Nee, dit is maar even, zijn ze weer weg. En hoe druk per dag gebeurt dat? Weet ik niet, of 5 keer is of 10 keer, weet ik niet. En dat zien
zijn Belgen dan? Ja. Hè? Grote Ja. breugel, kleine breugel? Ja, ja. Oké. En bedankt. Maar ja, Ja, niks is goed. van, ik heb er weinig last Nee, van. weinig. Ja, en huur ze met dat ze hier dicht over doorkomen, dat is niet. Oké. Wat heb je vroeger bedrijf gehad en hoes of zo? Of huurt het er niet bij, wat hier achter ligt? Jawel, dat is mijn garage. En door een lang hok gestangen met kalkoenen. En daar is mijn zoon nu aan het bouwen. Oh ja. Ja. Dus dat is de zoon als buurman. Ja. Ja. Bevalt dat goed? Ik heb hem zelf goed kunnen zoeken. Hè. De zoon? Nou, ze zeggen wel eens dat kinderen juist de elderzoet zoeken, hè? Oh, zo. Kent Ja. ze dat verhaal niet? Nee. Kinderen zoeken de elderzoet. Ja, dat Nog ken ik voordat niet. ze geboren werden. Dat ken ik niet. Nee? Nee. Oké. Maar dat gaat altijd goed? Ja, prima. Ja? Prima, want dat is een peetje, kunnen we rechtstreeks erin. Maar hij is Oké. nog aan het bouwen. En ja, de beste denk ik niet helemaal objectief erin, maar het bevalt haar ook goed, even... Jawel, Ja? ja. Heel goed. Zitten we elkaar niet op te lippen. Nee, En, als het nodig is, gaan we erin. En anders zien ook eerder bij ons als bij hun. maar wat is er nou een bouwen? Een tweede hoes of is dat een garage of een scheur? Of een... Ja, ja. Oh, wacht, het zit eraan vast. Ja, Niet verkeerd. Maar ja, het is nou niet echt lekker weer om te gaan... nee, nu begin van de week wordt er niks gedaan, op de rest van de week wel. Hij pakt vrij, dus stiks vrij en dan gaan ze weer beginnen. Nou gaan we op de kers aan. Ja. Zit je dan ook lekker bij jij? Met Oh de ja, ganse familie? ja, ja. Want hoeveel kinderen heb je? Ik heb 2 kinderen, 2 kinderen. jongens. 2 jongens. Ja. En den andere, waar woont hij? Molenakker. Ook een halve kilometer verder. Oh, en waar is het diner dit jaar? Oh, dat is, Bij papa en mam. ja, bios. Kleinkinderen? Meestal wel. Zien er al kleinkinderen? Jawel, Ja? 4. 3 jongens en 1 meisje. Nou, dan hangen dadelijk de lampjes. En duidt Ja. mam koken dan? Ja, maar we laten een beetje meer vanuit de stad komen. Heel verstandig. Ja, Gemak dient de mens. Toen de vrouw van 's morgens het zo te koken, toen is ze vanaf gestapt. Dan kan ze ook maximaal genieten. Hè? Ja.